mij direct opvoel, ik denk, ja, wij als Van der Meulen heb ik een heel soort scootjes oerijn lutsen en die zonken binnen omheen hellen. Voor mij is het ergens, dat het nou 5, 6, 80 ergens geweest is, dat het eerste scootje toen omging weer op grauw, zonken weer. En ik weet dat hij zei van, naar de wedstrijd gaan dan naar het theehuis, gezellig. En dat is wat verdorie, dan heb ik naar het scootje rijden. Ze waren kraanskippen en die kraanskippen werden altijd als vallenskip wel mooi. Maar dat wie standaard dat er een scootje omging en weer zonken weer, dan ja, na de wedstrijd dan gaan wij erheen. Daarom zonken er ik meer, want er zit meer tijd tussen. Want ja, wij zullen zelf al terug. En dan werden wij het scootje nog wel, ze komen bij ons van kan maar alsjeblieft komen. Ja, tuurlijk komen we. En dan erheen plan opstellen van hoe gaan we dit bergen. Nou ja, en zo gebeurt het dan. Je bent maximaal van zijn kraanskip aan het opzieken en het skip loopt heel scheef en het is algemeen en het is activiteit. Ja, wat weet ik veel, een jaar of 10 misschien. Dus dan is dat indrukwekkend. En dat hebben we volle vaker mooi maken. Je probeert de meesten te helpen. Maar je hoort dat gelukkig is gewoon goed geregeld. En dat ze eigenlijk heel snel besteden. Er is zelfs bij die binnen voor de start of krijg in de start en ze zullen weer verder. Dus op zich is dat volle beter als toen.